Ja, ik schrijf al heel mijn leven eigenlijk gedichten. Nog nooit niet zo in display gedaan. Dus bij deze, inderdaad, mijn ontmoeting, om het dat zo te zien. Je ziet wel dat ik een zenuwachtig ben, maar zwart. Ik kan een paar dingen brengen, zowel in het Engels als het algemeen Nederlands, als in het Antwerps. Ik kan proberen zo algemeen Nederlands mogelijk te houden. Gewoon geen simpele zin. Maar we gaan beginnen met iets wat ik denk 10 jaar geleden heb geschreven. En dat noemt Destiny, in het Engels dus. Destiny. There's a storm in me that won't go to sleep. The feelings I have are way too deep. My life is crazy, it's falling apart. I'm sick of feeling, life broke my heart. I wish I knew where it is I belong. My pain is endless, not like a song. At night I lay awake, looking at the stars, reminding me of the past, of all my scars. Once upon a time I was truly happy, but now it's gone and I'm still not free. In spite of the freedom and all of the fun, can't you see that I'm losing my son? My kids are my life, my love, that's true. But can you understand it from my point of view? Besides being the mom, can anyone see? There's so much more in me, so much more I really want to be. I've loved and lost and loved again. That's how life starts, how it all began. But my soul is tired of living in fears. My heart is fed up of all these tears. And now I'm here, standing alone. My heart is turning, cold to the bone. Sometimes it feels like I'm having other people inside. Maybe that's the way that I want to hide. That I don't know who I am anymore, or what's worth fighting for. Because now I'm grabbing my guitar, I'll go my own way. Because I'm too tired, have nothing more to say. I'm playing the blues, my own little song. Hoping someday I'll know where it is I belong. Dat was dus. Deze is ook weer even in het Engels, iets dat ik 7 jaar geleden heb geschreven en dat eigenlijk nog altijd van vandaag van tel is. Lost world. The world is turning cold to the bone. The trees are burning because we left them alone. The seasons are blurry, the colors they fade. People are in a hurry, only cared being paid. Children are killed by people like us. Pockets well filled for the pollution buzz. Animals are dying and nature is ill. Mother Earth is crying. If we don't care, who will? If we treat the world so, what can we expect? We have to say no to a world without respect. The change begins with you and me. We'll have a world to convince for a life to be free. So stand up for world's rights and be united as one. Before we lose our lights and all the magic is gone. Nu iets dat wat corona gewijs is. Eigenlijk is dat gewoon corona gewijs. En Nederlands dan nog. Er is een lied dat zweeft door de lucht. Een lied dat klinkt als een losgelaten zucht. Een lied door iedereen anders gehoord, maar één die wel dezelfde stilte verstoort. Een lied van liefde, hoop, maar ook pijn. Drie dingen die in deze wereld van nu hetzelfde zijn. Een lied dat in eenzaamheid werd gemaakt, maar wel ene die alle harten beroert en raakt. Een lied die bevroren harten terug laat zingen. Een lied vol van begrip en van verwachtingen. Een lied dat je liefde en wonderen kan tonen, niet gehoord wordt door de juiste personen. Het is een lied die zweeft door de lucht. Een lied die klinkt als een losgelaten zucht. Een lied dat klinkt vol vibratie in een levensplan. Enkel hopend dat de juiste persoon omarmen kan. Nu, ik heb zo een tijdje terug een rap geschreven. Een hele, hele goede vriend van mij. Dat is iemand van Antwerpse Volg. En die heeft mij erop geïnspireerd om zelf eens een rap te schrijven. Ik kan het maar niet rappen, ik ken dat niet. Dat we gewoon al deze doen, dat is goed genoeg. Maar ik kan het wel zo zeggen als ik het heb geschreven zonder de beats. Dan. Dus het noemt het lieve, lieve leven. Zie mij hier nu zitten, ik ben een moeder van 3. Wat ik allemaal gezien heb, dat geloofde toch niet. En toch blijf ik geloven en blijf ik gaan. Niemand krijgt mij neer, ik zal er altijd wel staan. Ik heb dagen gehad, zonder eten, nooit echt plezier gekend.
Op den duur raakt het wel gewoon en zit het al gewend. Ik heb iedereen geholpen, zal ik altijd wel doen. Heb ik echt niet van mijn moeder, ik heb gewoon fatsoen. En ik was dan wel ongewenst en zelfs bekend dood, maar ik heb het hun vergeven. Ze krijgen zelfs lasten van mijn brood. Ja, zelfs de mensen die mij hebben gebroken en gebruikt, zo van die rotte mensen, het is hun slechtheid dat geraakt. Maar ik heb nu eenmaal een goed hart, zelfs wat naïef. Maar toen had ik nooit aan iemand gelijk ik, dus voilà, alsjeblieft. Dus denk twee keer na eer je iemand bezie als object. Het leven is al moeilijk genoeg, dus toont maar wat respect. Ach, je kent het wel. Ik zat te nerig. Ach, je kent het wel, het lieve, lieve leven. Het is... Wacht, hè. Ach, je kent het wel, het lieve, lieve leven. Het is vooral iets van nemen en veel geven. Maar af en toe is het ook wel een klein beetje zweven. Je moet er gewoon leren een lap op geven. Het is gelijk de liefde. Je komt er wel wat tegen. En je moet ook altijd zoveel dingen afwegen. Die is te dun, te dik, te normaal of speciaal. Het is altijd wel iets. Waar haal je het toch allemaal? Ze blijven met ene die je graag ziet en van alles doet voor een lach. Ene die zelfs nog gezegd nog vraagt, hoe was uw dag? Ene die in u aan de zware en brest nog omarmt en in uw eenzame dagen uw beddeke verwarmt. Geld, status en uiterlijk, dat speelt eigenlijk geen rol. Vind u een gelijke ziel en laat los die controle. Weg met de misvatting, want het is alleen maar pijn. Dan gaat het leven pakken leuker en simpeler zijn. Dus waarom proberen we perfectie te bereiken? Ik denk dat je beter in je eigen spiegel kunt kijken. Want iedereen heeft fouten, ik heb maar ook ga. En als je dat kunt inzien, kun je leven en zetten vrij. Ach, je kent het wel, het lieve, lieve leven. Het is vooral een iets van nemen en veel geven. Maar af en toe is het ook wel een klein beetje zweven. Je moet er gewoon leren een lap op geven. En net de wereld van vandaag al is gezien. We konden het weer niet laten van haar te ontzien. We hebben haar leeggezogen en ook wel geplunderd. De armen worden bleker, want het is de rijke tak dat glundert. Dus wie hebben we gestraft met een ziekte onbekend? Want wij mensen hadden te veel, we zijn ziekelijk verwend. Wij sociale beesten gedaan met al dat gefeest. Maar op zich geen probleem, want de aarde geneest. En zo krijgen wij terug de kans om contact te maken met de natuur en onszelf, twee heel belangrijke zaken. Dingen die we vergeten waren met een tijd. En nu kijken we terug met een hart vol spijt. Echt, stop met al die zorgen over wat was en kon zijn. Leef nu vol inzicht en laat achter dat venijn. Grijp het leven gelijk het nu eenmaal is. Doe wat je kunt voor ons, in liefde voor onze kids hun erfenis. Boom, dat was het. Ik heb er wel nog zo, man. Ik zal die anderen wel aan het woord laten. Gewoon doen. Echt? Oké. Oké, dan we zien wat ik nog kan geven. Iets persoonlijks voor mezelf dan. Ja, vooral, bijna alles is persoonlijk. Een lief kind, al dansend in de wind. Altijd blijgezind, maar nog nooit echt bemind. Een meisje fijn, leeft een leven vol pijn. Niet weten dat het ook anders kan zijn. Maar komt aan het eind van haar Latijn. Een jonge vrouw, haar hart voelt rauw. Ze stond al te veel in de kou, hopend dat iemand van haar houden zou. Een dame vol leven heeft de liefde opgegeven, maar wordt door wil aangedreven om haar dromen na te streven. En dan de allermooiste dan aan mijn kinderen, Xantia, Xiara en Xaviera, gericht als afsluiter. Ode aan mijn kinderen. Ik weet, het leven is soms hard geweest. Ook jullie weten, het leven is niet altijd feest. We hebben samen al heel wat meegemaakt en soms heb ik mijn taken als mama verzaakt. Ik heb soms veel pijn en ook heel veel verdriet. En buiten jullie is er niemand die het ziet. Maar ook al ben ik soms moe en rusteloos, wat er ook was, jullie werden nooit boos. Jullie maken me echt blij, dag na dag. En veranderen mijn fronsen altijd in een lach. Jullie zijn mijn trots, mijn geluk, mijn levenszon. Het is dankzij jullie dat mijn leven pas echt begon. Ik ben echt fier op jullie elke keer. En ik vertel het iedereen ook telkens weer. En wat er ons nog van vuren te wachten staan, samen staan we sterk, want wij kunnen echt alles aan. Er is maar één ware liefde waar ik voor viel, en dat zijn jullie van wie ik hou mijn hart en ziel. Jullie maken me echt ongelooflijk gelukkig en blij. En ik ben kei trots te zeggen, die meisjes zijn van mij.